Access Journaal, vers van de pers. Welkom bij Access Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met de Kima Kima in onze wateren. Wat is er aan de hand? Bij Caracas Bay ontstond er gisteren commotie omdat er een zwemmer werd gestoken over verschillende plaatsen van zijn lichaam. Of er meer mensen zijn gestoken is niet duidelijk. Gedurende de dag zijn er verhalen op social media verschenen dat er meerdere mensen naar het ziekenhuis zijn gegaan. In ieder geval, de politie heeft Caracas Bay een deel daarvan afgesloten. Er is onderzoek gedaan. Er zou geen sprake zijn van de Petchy Portugues, maar wel van de Spotwin Com jellies. Ook wordt gesproken over de Kima Kima die in onze wateren rondgaat. In ieder geval, er wordt gewaarschuwd om uit te kijken als je in het zuiden van ons eiland gaat zwemmen. Je kunt gestoken worden. Het zijn geen levensbedreigingen, verwondingen, maar wel heel erg vervelend. En ik hoorde vanochtend van Stanley Ignacio, onze collega, dat de mensen die in het ziekenhuis zijn opgenomen, dat het daar goed mee gaat. Dus pas op als je gaat zwemmen in het zuidelijk gedeelte van Curaçao. De politie houdt het in de gaten en Camabi doet onderzoek. Dan gaan we verder met het treurige bericht dat Mayra Koffie is overleden. Vandaag staat de partij MAN stil bij het 53-jarig bestaan. En het was ook de bedoeling dat er vooral werd stilgestaan bij Mayra Koffie die ziek is. En Mayra Koffie heeft een groot deel van het bestaan van de MAN in de partij gezeten en heeft ook veel voor de partij betekend. Ze was 45 jaar een trouw lid en ze was een scherpe en sterke parlementariër en lid van de Eilandsraad. Zo wordt ze herdacht door de partij MAN. Sterkte voor de familie in ieder geval. Dan gaan we naar de Jamaicaanse ondernemer die de grootste werkgever van Curaçao aan het worden is. Hij is het nog niet, maar met de overname van Hucor is de Jamaicaanse eigenaar van Van den Twil Supermarket en ook supermarkten op Bonaire een van de grotere werkgevers op Curaçao geworden. Het gaat om Kazan, ik moet even zijn naam goed vinden, Kazan Azan, ik moet het goed zeggen. Die is sinds 2018 eigenaar van Van den Twil op Bonaire en op Curaçao en heeft onlangs Hucor overgenomen. Daar werken meer dan 400 mensen en Hucor heeft onder meer Subway, Pizza Hut en Kentucky Fried Chicken, maar ook Diamonds Party, Diamonds Home en Antillian Pet Containers. En in de Jamaicaanse krant The Observer wordt bewonderend gesproken over de ondernemer die op Curaçao en Bonaire goed aan de gang is, veel bedrijven overneemt en ook goede resultaten tot nu toe laat zien. Azan zelf heeft in Jamaica ook verschillende supermarkten onder zich. Dan is er 210 dagen cel voor een Rotterdammer, voor een Curaçaoenaar in Rotterdam. Het is een Rotterdammer, maar hij komt uit Curaçao. Hij is veroordeeld wegens een steekpartij op 29 juli vorig jaar. Dat was tijdens het zomercarnaval. Hij heeft daar toen een man gestoken. Zelf verklaarde hij voor de rechter dat het slachtoffer ook een mes bij zich had, maar daar blijkt niets van waar eigenlijk, zo stelde de rechter. Niettemin was er een veel hogere straf geëist, namelijk 24 maanden, waarvan 8 voorwaardelijk. Maar toch is hij veroordeeld tot 210 dagen. Dan, Curaçaose kandidaat voor Europees Parlement. Het aantal Curaçaoenaars op lijsten van Nederlandse politieke partijen is helaas niet hoog. Maar PvdA GroenLinks maakte bekend dat Kenvil Kleinmoedig kandidaat is voor het Europees Parlement voor die partij. Voor de verkiezingen van het Europees Parlement. En die worden gehouden van 6 tot en met 9 juni. Kleinmoedig bestaat op de 18e plaats. Hij is geboren op Curaçao en ging naar Nederland voor zijn studie. Hij heeft daar uiteindelijk een bachelor in bedrijfskunde en een master in internationaal en Europees bestuur gehaald. Hij staat dus op de lijst van deze partij. En dan gaan we naar honkbal, want de Curaçao Suns hebben gewonnen van Nicaragua. Dat was nodig. Het gaat allemaal over de Serie del Caribe toernooi die in Amerika wordt gehouden. Curaçao heeft nu 2 partijen gewonnen, 2 verloren. Gewonnen van Mexico en van Nicaragua. En ze hebben eerder in het weekend verloren van Panama en Venezuela. En ze moeten vandaag tegen de Dominicaanse Republiek. Als ze dat winnen, maken ze een grote kans om door te gaan naar de halve finale van dit toernooi. En dan gaan we naar de BES-eilanden, want er wordt gedacht aan het introduceren van een WW-uitkering op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Het Nederlandse kabinet heeft plannen aangekondigd om een werkloosheidsuitkering
voorziening te introduceren. Dat gaat om mensen die tijdelijk zonder werk zitten, om die beter te ondersteunen. Het ligt allemaal in de lijn van de aanbevelingen van de Commissie Sociaal Minimum onder leiding van Clan Today, die juist is bedoeld om de armoede op de eilanden tegen te gaan. Dus het Nederlandse kabinet heeft er oren naar en werkt nu aan de mogelijkheid om een WW-uitkering te introduceren op onze zustereilanden. We gaan even naar een break en zijn zo bij u terug. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUM. Es único na Kosovo. Por el año 2016, nos tiene planta de bloque más grande de Kosovo, en Hes Milk Solution. La planta aquí nos puede producir todo tipo de bloque y clenco na diferente color y forma. Dan gaan we naar Nederland toe, want we hadden een Zoom-interview met Simeon van Koten-Meijer. Hij is 16 jaar en over enkele maanden gaat hij meedoen aan het project School at Sea. Meer dan 30 leerlingen zijn dan voor een half jaar op een zeilboot, gaan helemaal vanuit Nederland naar de Cariben. Ze doen het om samen te werken, maar vooral ook om een oplossing te vinden voor de klimaatproblemen, voor de plasticvervuiling. En ze gaan onder meer op Curaçao ook met mensen hierover praten om te horen wat de mensen hier voor oplossingen hebben. Een mooi project dat niet alleen een groot avontuur is, maar ook nog goed moet zijn voor de wereld. We spraken met Simeon en we vroegen hem eigenlijk, ja, wat houdt dat project in? We spreken met Simeon in Nederland. Ik zeg bon dia, want je kunt papiaments. Bon dia, ik kan een klein beetje papiaments. Komt daarbij? Goed zo. Je hebt een paar jaar hier gewoond op Curaçao en daar denk je nog graag met veel plezier aan terug, geloof ik, hè? Ja, bijna dagelijks. Ik heb echt heel erg veel van het weer genoten vooral. En natuurlijk van de tropenrooster. Je komt ook naar Curaçao, want we gaan het hebben over een project waarin je gaat meedoen. School at Sea, dat is een speciaal project waarbij jij maandenlang op een schip samen met andere leerlingen gaat zitten, gaat leren, jezelf vooruit gaat helpen en ook onze aarde. Wat is dat project precies, School at Sea? School at Sea is een zeilreis van 6 maanden die in Nederland begint. En dan gaan we onder andere naar de Kaapverdische eilanden. En vanuit daar gaan we dan het Caribisch gebied aan doen. Dan gaan we naar Dominica, Curaçao, Panama, Cuba, Bermuda en dan gaan we terug naar Nederland. En tijdens die 6 maanden maken we ons schoolwerk op zee. En daarnaast leren we allemaal andere dingen, zoals hoe je moet samenwerken, hoe je moet leiding geven, hoe je moet navigeren. En waarom ik zelf ook mee wil, we gaan leren hoe we plasticvervuiling kunnen aanpakken. Dat is een heel groot probleem tegenwoordig. En daarom wil ik graag mee. En je gaat, als je op die eilanden bent, ook met de mensen op de eilanden zelf daarover praten? Ja, we gaan op verschillende eilanden gaan we mensen lesgeven, als het ware, over wat het probleem is en hoe we er samen iets aan kunnen doen om op die manier het probleem aan te pakken. En daarnaast gaan we ook gewoon, naast plasticvervuiling zelf, gaan we natuurlijk ook met de lokale bevolking praten over hoe het daar is op dat eiland, hoe zij leven, of zij ideeën hebben voor ons waar wij iets van kunnen leren en omgedraaid. Dus gewoon echt het gesprek aan gaan, elkaar leren kennen.
Hey, je komt onder meer naar Curaçao. Dat zal aan het eind van dit jaar zijn, dus het duurt nog even. Maar het is misschien wel goed om te zeggen dat jullie komen en dat jij op zoek bent naar meer contact hier op het eiland. Klopt, we zijn tussen oud en nieuwjaar zijn we op Curaçao. Dus tussen kerst en een paar dagen na het nieuwjaar. En superleuk natuurlijk, dan zullen we voor een kleine week op Curaçao zijn. Dan zullen we verschillende dingen doen, we zullen met mensen gaan praten. We zullen ons schoolwerk maken natuurlijk, want dat moet ook gebeuren. En om deze reis waar te kunnen maken hebben we natuurlijk geld nodig. Dus als er bedrijven zijn die denken van hé, wat een leuk initiatief van deze jongen, daar willen wij mee samenwerken. Dan sta ik daar natuurlijk goed voor open. En dat heeft van mijn kant ook weer zo zijn voordelen voor hun. Dus het is een win-win situatie. En als er een bedrijf is, alsjeblieft, laat het horen. Iedereen die geïnteresseerd is, kan een mail sturen naar de redactie van Extra. En dan kijken we daarnaar en we zorgen dat Simeon het daadwerkelijk ook te zien krijgen. We gaan verder met internationaal nieuws, want in Engeland staat de wereld op zijn kop nu prins Charles. Koning Charles moet ik zeggen. Ik ben zo gewend geraakt aan prins, maar koning Charles zijn taken tijdelijk heeft neergelegd vanwege kanker. Dat heeft ertoe geleid dat prins Harry inmiddels naar Londen is gegaan. Na de diagnose van King Charles hebben heel veel Britten een slecht voorgevoel. Er wordt namelijk pas alleen in vage termen gezegd wat de precieze aard van de ziekte is van koning Charles. Niettemin kopte de krant The Times met de kop: de koning heeft kanker. En het is nu de vraag wat er gaat gebeuren. Zoon Harry keert terug uit de VS om vader te steunen. En de boulevardkrant The Sun schrijft dat de natie geschokt is als de behandeling begint. Het is nog allemaal onduidelijk of koning Charles er bovenop kan komen. Hij heeft meer dan 70 jaar gewacht om daadwerkelijk koning te kunnen worden. Nu is hij het geworden en nu is hij getroffen door deze ziekte. En dat leidt tot heel veel emotionele reacties in het Verenigd Koninkrijk, maar ook daarbuiten. Onder meer presidentskandidaat Donald Trump heeft al laten weten dat hij achter Charles staat en hem steun heeft gegeven via sociale media. En rond de wereld zijn er steunbetuigingen voor Charles. Wat er zich precies gaat afwikkelen op dit moment, wat voor behandeling hij krijgt, dat is nog onzeker. Maar de natie houdt de adem in. Dit was het belangrijkste nieuws van Access Journaal. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.